This is enough? Syringe? Yeah. Yeah, they always give you. I think so. Normal. Normal. Ah, dat heeft wel bijvoorbeeld de eerste beurt zitten dan. Dus die hou je wel. Zijn het dan niet. Deze is 22. Maar dan komt er It's sweet, hè? Maar ik heb hier heel veel tijd besteed. Dus